niet de medie, ik zit op een bank bij de Christbeem. Boeten zit een vogeltje bij de vetbal. Ik ha zitten te lezen over Friedrich Grebe, die een kwartier te Sjenstien had in het Tweede Wereldoorlog bij een executie, bij een massagreef. Oer het gezin dat hem opvoer, 8 meisken, een man en een vrouw, 2 grote dochters, een jonkje van 10, een bensje van 8, een poppen, een beppe. Hielendal bleert, de klein kreeg op stapeltjes. Ze wienen, nog krekt net onbar. De beppe hier de poppen op jerm. Zong verskes, kietelen. De poppen hier alle willen van een vrouw. De huid en een mem hier een trien in de egen. En het jonkje van 10 die wakker zien best om net te goelen. Zien huid hier hem bij de hoorn. Ai de oor zien hier, praten zeft, wies de naar de loft. Geen eer van de man, maar het machinegeweer. Geen wut, tjene man, maar het machinegeweer. Sa leer, sa bitter, sa leer, sa bitter, sa leer, sa bitter. Ik ben een jonkje van 10 hier west. Ik ben een man die van Sonja. Ik ben een huid die van Maarten en David. Het is ons niet te midden. Ik zit op een bank bij de Christbeem. Boeten zit een vogeltje bij de vetbal. Ik jet het lood van een plastic vrachtwijn van David. En even letter komt er voorbij op het paadje voor Ruushoes. Ik ben een huid. David betjut leven. En is eens een Joodske naam.